de kroon, dat is de kroon. Oh, die ging heel plaat afspelen. De tijdloop, hè. Ik heb nog 3 minuten en 46 seconden. Maar ik denk dat ze dat voor zo'n nutse spreekt niet. Jawel, dat denkt. Dan moeten er veel gefeliciteerd worden. En eerder van de Koelcup die mij aankondigt, zet ze zijn tijd om. Maar ik kan het inderdaad heel kort houden. We beginnen met een prachtige prinses. Eerste prinses in het gelezen, heb ik gelezen. Ja, dat is al geweldig. Ik denk dat we dat niet hoeven te doen, dat gaat niet goed. Hartelijk gefeliciteerd. Ik heb ook eens gekeken of ik dat over dit kon vertellen hier natuurlijk. Heb je me ook geaccepteerd op Facebook? Ja, dat moest ze normaal nooit doen. Maar het was eigenlijk best een saai meisje. Dan ben ik ook naar de president heb ik ook opgezocht, dat is helemaal niks van te vangen. Denk ik, nu ga ik naar de website van de krankenleraar. Opgezocht, contactformulier, gewoon ik daar gaat informatie winnen natuurlijk. Gans ingevuld. Kregen mensen een melding, bewijs dat u geen robot bent. Er is een plaatje in beeld, allemaal foto's. Klik op alle afbeeldingen met een motor. Ja, ik zie het verschil niet tussen een brommer en een motor. Dus om het lang vooral kort te maken, ik ben niet door de test gekomen. We komen dich uiteraard feliciteren. En ik wil onze jubileumprins Jean de eerste vragen de jubileummedaille van de Koelcup ontvangen. Krankenleraar goed. Gaan we naar de volgende? Oh, doe hè. Dat was natuurlijk een stuk kleiner. Was zo. Maar dat was 2013 was het prins of zo, denk ik. Maar daar hebben ze dus nog geen receptie gehad, heb ik begrepen. Oh, het was een receptie gehad. Oh, nu. Dus ze moest eerst aftrekken, Chris receptie. Ik geef de ene tip, weer nooit meer prins hier, jongen. Het is zo wie dat heet. Die met die omgaan. We hebben het voor dich metgenomen, een jubileumspelletje van de Koelcup. Geet als prinses, geet dich die veranderingen. Krankenleraar goed. We hebben nog jeugdprins Dien. Ook voor dich. Jubileumspeltje van CW de Koelcup. Krankenleraar goed. En dan is het hier, jongen. Ja, ik krijg zo niks. Hoi, en rond 11 jaar erbij. Ziek, doe drugs ook. Best, ja, dat is eigenlijk wat deze vereniging terug. Altijd goed gemutst, zullen we maar zeggen. Van harte proficiat met die jubileum. Voor dich ook jubileumspeltje van CW de Koelcup.
Dronkenleren brengt goed. Veel kan gauw hier. Ik wens je allemaal een schone vastelavond. En ik hoop bij ons op de receptie 11 februari. Dat zullen van zeker zijn, Andy. En alvast proficiat met het jubileum wat je hebt gehad. Daar heb je ook een receptie van gehad, heb ik begrepen. Maar je hebt de 11e oorlogsreceptie van deze prins. En daar zullen van zeker aanwezig zijn. Ik zou zeggen dan tot ziens en vastelavond samen. Dat is de kans.